De mensen thuis die het alle dagen heersjurren, die zullen denken van, hé, hier zit het waar bekend. Ja, ik denk het al. Ja, want die hou je zo vaker jongen. Want waar zoen ze hem van kindermatten? Van Heer natuurlijk. Ja, En Duk. ja. Dukkie. Eerst heet het Dukkie. Maar we Duk. noemen hem nou Duk. Omdat hij nou zo grut is. En hoe pak je hem dat nou om? Want je ging toen wel eens even een blokje te kuier in. Ken je dat nou nog? Nou, net zo goed meer. Nee, want dan rent er net meer achter ons aan. Maar daar rent er het voort. Ja, dan gaat het meer wat gas eten of zo. Ik denk dat we dadelijk maar eens even zien maar hoe het met Dukkie, of beter zijn met Duk geeft. Ja. Ja. Ik ben heel benieuwd. Hey Duk. Nou, dit is Duk nou. Mooi grut. Jongen, je flink groeit. Ja. Rustig. Dik mij de hele lange nekken. En hoe leuk is het nou dat je hem nog altijd een zwaan hebt? Ja, heel leuk. Ja, want meesten vinden het ook nog steeds leuk. Want, Mensen, dat hopen wij. ja. Nou, Pieter, reageren mensen in het dorp nog wel eens? Ja, had ik even mijn Duk, had ik Duk dan nog even vasthouden en dan even langs de hoezen gaan. Ja, dan reageren de meesten nog wel eens van leuk. En dat kunnen de meesten hier zo nou wel eens even broeken, dat zij een opvleurd worden. Ja, Ja. Want je hem heel wat beleefd in raad. ja. Goejoen en welkom bij Jood. Een drama vannacht in Raad. Sontje mensen rekken verwoenen doet een automobiliste inriet op een menigte. Gewoon mensen binder minonta. In januari toen was er een ongeluk in Raad. En toen ging ik 1 nacht in het ziekenhuislijn. Ja, want ik hier een hoofdwond. En hersenschudding. Ja, dat ik. En wie zag je er toen ik bij of had toen niks jongen? Nee, ik ben er wel bij. Ja? Ik heb geluk gewoon, want ik sta achter de beeld. Ja. Ja, heel veel mensen naar. En mijn boerman is overleden. Dat is heel erg. Ja. En dat je zoiets ergens mooi maken gaat. Hoe belangrijk is het dan dat je zoiets leuks zou als Dukkie? Nou, eigenlijk wel heel belangrijk. Ja, want Ja. dan kun je naar Duk rennen en dan kun je even met Duk praten. Ja, hij praat net wel waarom, maar... Nee. Rustig maar. Rustig maar. Oh Pieter, dit gaat al even nog eens over een keer. Ja. Maar dan ronde mooi achter is. Want als hem nou los laten zoeren, wat dan? Nou. Daar denk ik voor. Ja. Daar wie Duk ook al. Hey, hallo Duk. Wat gezellig. Pietjewoe. Ja. Duk is groter groeit, of net? Ja. Ja. Geweldig, ja. Komt Dukje wel eens vaker op visite? Jawel, ja, geregeld. Ja. En ik een keer, toen hingen we in de kamer en toen, ja, toen poepte deze samadel. Ja. En toen moest ik een keukendoekje pakken. Dus dan even een hemelje, hè? Ja. Ja, ja, Dukkie heeft er helemaal bij.
Ik wil dat de meesten vrolijk worden. Bijvoorbeeld als ze krijgt wat minder leuks mij hier maken. Ja, dus dat vinden de meesten dan wel leuk. En geest dan bij iedereen in het dorp delen? Of geest dan in het bijzonder naar de meesten die bij het ongeluk waren? Nou, ik ga naar de meesten die het minder goed hebben, die het minder vrolijk binnen. Ja, en de meesten die het goed kennen en die het bijna alle dagen wel fleurig binnen. Ja, daar hoeft het eigenlijk net met hun binnen al fleurig. Je hebt nog wat sjouwen. Ja, maar het is wel heel zwier. Oh, blender, ja. Hij wordt nou echt zwart, hè? Ja. Nou, hiek er maar Pieter alleen over hoorn. Ik zou je hem hebben iets heel vervelends mooi maken in je raad. Ja. Hoe leuk is het dan dat Pieter ze nou en dan eventueel komt om de boel op te fleuren? Ja, dat is super natuurlijk, hè? Maar ja, dat is sowieso beesten en ben, dat fleurt de boel altijd op, hè? Dat is beslist weer. We gaan er wel langer af van geweest hier, dat beslist. Het had wel een beste kater, joh. Nou ja, vooral vanwege uw boorman, die er net meer is. Maar ja, het is sowieso iedereen met krukken en rolstoelen. En, nou ja, Pieter die is gelukkig weer aardig bij de ping. Hè? Nou, maar Pieter gaat het goed, dat Ja, natuurlijk. daarom, dat is best genoeg. Bij een paar dagen toen wie ik weer de orde. Ja, dat is geluk, hè? Ja. Best genoeg. Nou Pieter, we moeten de meesten nog maar even wat opfleuren. Ja, Ja. maar even een rondje maatje. Doeg. Nou, wij vinden het heel knap wat je hem doet, hè? Ja. En wij hopen dat het hele dorp weer heel gauw heel vrolijk wordt. Ja. Dat hopen wij ook. En heel soort succes met Dirk. Ja.